Wonen in Nijeveen. Denkend aan Nijeveen zie ik lijnrechte sloten die frisgroene weiden verdelen in moten. Met daarin schapen en koeien die al naar hun aard soms platen of loeien. Fietsend door Nijeveen zie ik statige eiken die het aanzien der dorpsstraat aanzienlijk verrijken. Ze zijn al op leeftijd 130 jaar oud. Maar daar wordt zo'n boom niet warm van of koud. Ze staan maar te groeien op vruchtbare grond en strooien in het najaar hun vruchten in het rond. Wandelend in Nijeveen zie ik verscheidene hoeven waarin in het verleden de koeien vertoefden. Die staan nu in loodsen als fabrieken zo groot. En daarin verdienen nu de boeren hun brood. Luisterend in Nijeveen hoor ik vele geluiden. Van auto's en trekkers, van vogels die fluiten, van machines die ronken, van honden die blaffen en soms van klokken die luiden en van jagers die paffen. Dwalend door Nijeveen ontdek ik soms stille straten die dommelen en soezen als door mensen verlaten. Maar dat is maar schijn. Er wonen daar forensen en die vinden dat fijn. Ze vertrekken 's morgens naar hun jachtige leven en keren 's avonds terug naar stillere dreven. Mijmerend over Nijeveen ga ik soms denken wat in de toekomst ons dorp zal gaan schenken. Blijft het zelfstandig of gaat het op in een groter geheel? Mijn voorkeur heeft het eerste. En die gedachte heeft veel.